Dit is weer een nieuwe Drabhoed, de in de Limburgse kleine taal gesproken podcast, waar het Limburggevoel centraal staat. Presentatie is in hang van het Limburgs Weermeidje en Druppel. 20 maart 2026 en wat een geluk. Dit is de 300ste podcast. De 300ste podcast, hé. Hey. Ja, dat is echt geluk, hè? Ja, zeker. Want we mogen echt niet klagen. We hebben laatst de cijfers gepresenteerd en we werden toch aardig goed beloesterd. Ja, en ze weten ook de weg via de website te vinden, dus dat is superleuk. Via de website, de socials, die gewoon very hot. En we hebben net een goede warming-up gedaan. Ik heb echt de tuin gepotst, dus ik ben helemaal fris en fruitig. Je kent gewoon op een gemaakt loesteren. Ik stink niet uit de moel. Maar we gaan aftrappen met het gedichtje door het Limburgs Weermeidje. Wat is geluk? Geluk in de liefde of met sport. Komt ze ook wel eens een beetje tekort? Geluk met de lotto of met kine. Wie verleest, stijgt ze misschien wel te grienen. Geluk kan ze ook vangen, gans korbie. Maar wacht niet te lang, want op een dag best ze gaar niet meer hier. Dat klopt. Want het beste is toch eigenlijk de gezondheid. Hè? Dat is toch het waardevolste, toch? Ja, maar ook de boodschap vang ik tot erachter zit dat ze inderdaad moest kijken naar de kleine dingen en daarvan moest genieten. Want inderdaad, het leven is sneller voorbij als dat ze denkt. Dat klopt. En zoals je zag, het thema is deze keer geluk. Ja. En geluk, dat vindt ze dus inderdaad overal in terug. Maar het gaat strakjes ook over kine inderdaad. En over de lotto en weet ik wat allemaal. En daar hebben we ook de liedjes op aangepast. En dan moet ik even danken zeggen tegen natuurlijk onze eigen Ton Lexus. Hè? Ja. De muziekbibliotheek van Limburg. En Ton die heeft mij ook weer voorzien van 2 liedjes over geluk. Altijd fijn om met Ton samen te werken. Ja, zeker. En ik hoef hem maar gewoon even een berichtje te sturen. En dan is het hoppakee. En dan heb ik hem weer in de mail. En dan heb ik weer een leuk liedje erbij. En mijn dank is groot. Onze dank. Onze dank. Ik heb gezegd, eeuwige roem, Tom. Dat verdient ze. En dat kreeg er bij deze. Maar het eerste liedje wat we gaan doen, dat is van Ben Verdelle. En dat gaat ook natuurlijk over geluk. Bloem in het gras geeft in kleuren niet bloed. Wie zet zijn gedichtkas in het morgen roert. Wie spleuien de liedjes die een hertje ontspringen. Wie zingen de vogel ook met laten zingen. Overal lied geluk verborgen, want het is weer een nieuwe morgen. Wat de dag nog brengen mag. Hou van bloemen, ik hou van vandaag. Bloem in het gras, ja de lachste is blij. De weeks in de zon, ieder denske is niet. Wie s'avonds het schemert en sterren doordringen. Wie's leeflijke druimen de morgen ons brengen. Overal lied geluk verborgen, want het is weer een nieuwe morgen. Wat de dag nog brengen mag. Hou van bloemen, ik hou van vandaag. Bloem in het gras, als de maan gaat verdwijnen, het dauw gaat verdampen, het zonke gaat schienen, tien hertje breek open, de stijs weer te strollen. Ik wil dich niet plukken, ik kom dich niet holen.
overal ligt geluk verborgen, want het is weer een nieuwe morgen. Wat de dag nog brengen mag, al van bloemen, ik hou van vandaag. Geluk verborgen, want het is weer een nieuwe morgen. Wat de dag nog brengen mag, al van bloemen, ik hou van vandaag. Heerlijk stukje muziek van Ben Vertellen uit het prachtige Venlo. En verder gewoon met het Limburg-gevoel, gewoon voor kinderen. Ja, maar ja, want het gaat natuurlijk over geluk, hè. Ja. Wil ik eens eventjes zeggen dat er heel veel spreekwoorden zijn over geluk. Ja? Ja, Oh, geluk zit in een klein heukske. scherven. Brengen veel geluk. Geluk bij een Ongeluk. meer geluk dan wijsheid. Ja. Dat zeggen ze ook wel eens, hè. Ja. Zonder geluk vaart niemand wel. Ja. Je kunt overal een drukken. Geld maakt, Niet gelukkig. het geluk ligt niet voor het oprapen. Dat klopt. En geluk komt in de slaap. Oh, dat wist ik niet. Want wie meer ze slaapt, wie beter dat de hersens werken. En wie meer geluk dus hebt. Oh, nou. Dat wordt het dan, deze uitzending. Ik ga naar bed. Nee, maar de leukste is toch in het plat. Dat komt niet het woordje in voor, maar het betekent wel hetzelfde. De stomste boer heeft de dikste. Erpel. Ja. En dat werd ook wel ze zelf geduwd, hè, dus dat is ze allemaal zelf goed. Ja, maar dat is toch ook. Dat is een beetje hetzelfde als over die wijsheid. Dat heeft niks, ja, met geluk, maar in dit geval wel met wijsheid te maken. Ja, dat komt wel overeen. Ja. Maar dan gaan we van het geluk naar het andere geluk, met de hoop op geluk, bingo en kine. Ja, Wie is dat nu ooit begonnen? Door de loterieën in Frankrijk en Italië. Vooral in Frankrijk wordt dat toen ook al, dat moesten 3 horizontale rieën hebben met 9 bulkjes. En dan deden ze of een riegoot, of 2 of 3. Dus dat was al een beetje de voorloper van het kine. Dan zit ik 1700 dat ze dat spelke in Italië en Frankrijk al deden. zo. En dan ga ik naar de bingo. Want de bingo, dat is typisch uit de VS. Van even na 1900. En dat is grappig, want dat hadden Bino. Bino. Oh, Want die dekte de cijfertjes af met bonen. Bien. ach zo, ja. Ja. En toen wordt er dus wat de sage is, of de legende, ene der verkeerd Bino reep. Dat zag dus bingo. Dat ging zo als een wervelwind door Amerika, van wow, wat het tegenzag. Maar een speelgoedmaker, die heeft op ingehokt. En met een wiskundeprofessor heeft hij dus het bingo-spel ontwikkeld, zoals we dat nu kennen. En uitgebracht, eigenlijk, hè. Maar bingo, wat is nu het verschil met bingo en kine? Bingo wordt gespeeld met 75 bal en kine met 90. Nou, de Limburgs waarmee heeft het geheim ontfutseld. Ja, en kine, dat komt af van queen. Queen in het Frans, dat is een vertakking van het woord 5. En dat moest dus vive op een rie op een horizontale lijn. Nou, wat een onderzoek heb ze gedaan, zeg. Ja. Ik dacht al, hoe best toe de ganse week. Ja,
En het is dus een heel populair kine, hè, met die 90 balletjes in Belgisch en in Nederlands Limburg. En wat is nog een heel groot verschil? Als ik het tegen zeg, dan zeggen ze, ja, dat is... Bingo doen ze afkruisen met een pen. En kine, wie veel dat doen, hoe doen veel dat met? Met fiches. Ja, goed zo. Vroeger deden ze dat met een knapje. Ook wel eens met centjes. En een cent, gewoon zo'n kleine cent. 1 cent. En dan dat kost je dan fijn met erop leggen. En dan hebben ze nog kine en het biegeluif, hè. Want sommigen doen echt dezelfde repeterende handelingen voordat ze gaan kiezen. Dus alles moet dan precies hetzelfde. Als ze een bus kunnen ophouden, dan moeten ze altijd op het rechterstukje in de bus, achter de chauffeur, weet ik het. En zo'n dingen. Nee, maar die gaan er aan vooraf, echt waar. Sommigen moeten immer dezelfde jas aan. Oh. Want anders dan gaat het mis. Dus dat is wel even moeilijk als het windje aan zomer is. En het geluk in de winterjas en het is 35 graden. Ja. Maar ik zag ook wel eens in zo'n kinderzaal dat jullie van die pupjes bezig hebben allemaal. Ja, boeddha's of een medaille van het Rooms-Katholieke geloof. En wie noemt ze dat? Roosmaruis in te geloven. En wie had dat nu ook alweer? En was ze om de nek met dat kruis? Oh... Een rozenkrans. Ja, dat hebben ze ook wel eens te neer liggen. Ja. Ja, dus grappig. En wat is het belangrijkste woordje wat we in Limburg zeggen? Bamibluk. Ja, die Chris ook. Maar dan mag ze niet te wil doen. Hè, want... Nee, ik ben vroeger als zo'n kind in Geleen op de Rijkswijk, bij de Meijer was dat, hè. Ja. En daar kwamen ze dan tussendoor, zeg maar tussen de ruimte door, kwamen ze met snacks. En dat is me immer bijgebleven. Bamibluk, Bamibluk. Dat was bij de Meijer, hè. Ja, maar als we weer gingen kiezen, waren we te druk en dan zag de ganse zaal... Ja, dat was ook nog. Want vroeger bij de Oostdangsfeest in Bergen aan de Maas, daar stond een feeststand en daar was ook ter gelegenheid van het Oostdangsfeest en zo, was ook in de middag kiezen. Maar weer als snaken, verfitten ze dan langzaam de brug op. En dan lag onder aan de brug lag die feeststand. En dan hoorden ze die nummers omroep. En dan repen weer aan de boetekant, repen weer kien. En dan lag dat gewoon spel. Dat lag stop toen, hè. Ja. Dan kwam er een achter ons aan, snap ze, met een reek, hè. Zo ging dat vroeger. Maar hartstikke leuk, hè, kien. Ja, maar het belangrijkste woordje is niet Bamiblok, maar natuurlijk Holem. Holem. En dat wil zeggen? Ja, dan zitten ze op 1 nummer, hè? Ja. Nog 1 nummer in zo'n riek of op de volle kaart, hè? Ja. En dan willen ze tot in de bak wat draait, of in die grabbelton, hè? Willen ze tot dat nummer eruit komen, dus Holem. Oh, zo, ja. En dan is het tijd, dan hebben ze weer een pak koffie gewonnen. Ja. En ondertussen iedereen is een zeeuw en dan zit ze met de koffie. Of wegpoeier, zo'n ton. Ja, een ton. Ja, prachtig. Dus hebben ze goed research gedaan over het kiezen. Ja, het belangrijkste wat je hebt onthouden is bingo met 75 ballen en kiezen met 90 ballen. Ja, oké. Nou, niet vergeten dus, dat is het verschil tussen bingo en kiezen. En waar kent ze dan overal kiezen? En dat begint bijvoorbeeld al vanavond. Vanavond kent ze kiezen. Ja, In Mazeik. op de school, hè? In Mazeik op de school, daar kent ze kiezen vanavond. Daar is het helemaal hot, want dat is echt een super bingo, zeggen ze dan. Hè? Ja. Dus daar kent ze al losgaan. Daar kent ze Poschkine, kent ze in de Beemde. Dat is een gebroken of een Brunsemurgens. Daar is 27 maart Poschkine, dat is volgende week. Daar kent ze 20 maart kent ze bij de Donderbul. Dat is de Vastelavondsvereniging in Remuin. Daar kent ze ook Poschkine. Dat is vandaag. 20 maart, ook dat is vanavond. Ja, want gisteren was ook Sint-Joep. Maak dat ze daar kunnen. Want vanavond is ook daar. Maar zeker het kiezen, hè? Ja. Dat is ook vanavond. Posterold, daar is in de Vurenhof op 27 maart is ook kiezen. Ja,
dat kan ze overal kennen. En in Landgraaf kent ze immer kennen. In Landgraaf, daar kan ze immer kennen. En er is zelfs op Facebook, zag ik, er is een Kine Limburg pagina. Als ze daar op lid wordt, zeg maar, dan zie ze overal in gans Limburg kennen. En wat mij ook opviel, was dat in het Belgisch eigenlijk heel vaak gekend wordt. Door de wijks op alle avonden. Ja. En dat was vroeger al, gingen ze met bussen nog alleen. Dus die zullen ook nu met bussen naar Belgisch gaan. Mm-hmm. En wat ik ook gezien heb, was dat bijvoorbeeld de Vastelovensvereniging van Spouwbeek, Ja. die doen ook kennen. Ja, maar ik weet een beetje vaag dat dat op een andere manier gebeurt. Dat is geweldig. Dat is geweldig. Weet je hoe die de kinbel met rijden? Nee, zeg het niet maar eens. Met een spiesmeulen. Die Geweldig. hebben een spiesmeulen daar staan. En dan gooien ze tennisbal in met een nummer. En dat zal er dan 90 zijn, denk ik. Hè? Ja, ze kennen wel. En daar zit een nummer op die tennisbal. En die gooien ze in die spieskoop. En dan komt er aan de beltje uitrollen. Geweldig, echt geweldig. En binnenkort is ook door de schutterie van Spouwbeek is er ook een kinavond of middag. Maar dat houd ik op de heugde. En dat is ook hilarisch. Dus daar hebben ze ook van die speciale kinavonden. Ja, leuk. Vrouwen nog op de heugde, mocht er een speciale kinavond zijn, dan laat we dat natuurlijk weten. En zo wie gezag, Ton Lexus, die heeft me een prachtig liedje gestuurd van chef Diederen. En dat gaat over mama's hobby. En wat zou dat zijn? Ik denk kine. Ja! Mijn vrouwke heeft een hobby en ik weet nu van bescheid. Als ze zo zei aan mij als het 7 uur slijt. De spullen moet maar blijven staan, ik heb geen tijd, moet dadelijk gaan. Zoek de afval maar in het plastic tupje. De koffiepot is steeds gereed, het water is al bijna heet. En dan drinkt ze dicht vanavond maar het drukken. In de kelder steekt nog een ganse fles, hoe pak me gauw die grote test. Drinkt ze het kind naar bed en geust hem vitamine. Vandaag heb ik misschien geluk, voor 12 uur ben ik terug. En anders goeienacht, want mama gaat weer kiezen. 7 dagen in de week, daar gaat mijn vrouwke kiezen. 7 dagen in de week, wil ze het priskes winnen. 7 dagen in de week, dan zit ik gans alleen. 7 dagen in de week, dan hoor ik dit refrein. De spullen moet maar blijven staan, ik heb geen tijd, moet dadelijk gaan. Zoekt het afval maar in het plastic tupje. De koffiepot is steeds gereed, het water is al bijna heet. En dan drinkt ze dik vanavond maar het drukken. In de kelder steekt nog een ganse fles, hoe pak me gauw die grote test. Drinkt ze het kind naar bed en geust hem vitamine. Vandaag heb ik misschien geluk, voor 12 uur ben ik terug. En anders goeienacht, want mama gaat weer kiezen. De vorige week toen kwam ze heen, ze hij weer niks gewonnen. Ik sting 7 keer op 1, met mijn nummerke wil niet komen. Het is spietig van het geld, het is de laatste keer. Met zangerdags om 7 uur, toen zag mijn vrouwke weer. De spullen moet maar blijven staan, ik heb geen tijd, moet dadelijk gaan. Zoek de afval maar in het plastic tupje. De koffiepot is steeds gereed, het water is al bijna heet. En dan drinkt ze dik vanavond maar het drukken. In de kelder steekt nog een ganse fles, hoe pak me gauw die grote test. Drinkt ze het kind naar bed en geust hem vitamine. Vandaag heb ik misschien geluk, voor 12 uur ben ik terug. En anders goeienacht, want mama gaat weer kiezen. Doe trek toch niet zo lang gezicht, want wat ik win, dat is overdicht. En door een goeienacht, want mama gaat weer kiezen. Dat was mama's hobby. Chef Diederen. Wat zou papa's hobby dan zijn? Hij droeg een liedje over het zondes op het voetbalveld. Ja, dat Begiet dicht aan de sport. voetbal kijken, hè.
voetballen kijken. En dan gingen ze nog eens... vroeger gingen ze ook naar de kerk. Ja, en dan, als de mam dan een koker was, dan gingen ze sorbeten om 12 uur. Hadden ze pilsje gehad. Ja. Ja, leuk. Die oude dingen allemaal. We zijn aangekomen bij Op de Plank. En dat gaat niet de verkennen. Nee. Maar wat die belkens afreupen, dat zit wel op een buun. Dat zit ook op de plank. Hè. Ja. Dat zit gaat hoger en dan moet iedereen stil zijn. Nou, dat valt me dan wel op. Hè. Want de hoos maar met in de stoel te schuiven en ze kijken er al naar daarna. Ja. En tegenwoordig hebben ze ook zo'n digitaal scherm kunnen ophangen. Daar zit dan het nummer op. Mm-hmm. Dus dat is weer een vooruitgang. Toch? Je kunt misschien nog een tijd dat ze hem op het telefoon krijgt. Wie weet. Dat hoe ze gaan. Moesten de QR-code scannen. Ja, zo gaat het. Het wordt toch allemaal gedigitaliseerd. Hè. Maar wat niet gedigitaliseerd wordt, is natuurlijk de prachtige toneelvoorstellingen in ons eigen Limburg. En dat begint vanavond ook weer bij het Voerens Amateurtoneel. En dat is in Teuven. In Teuven, daar hebben ze de komende weekenden hebben ze het voor het uitkiezen. Dat kent gewoon wanneer ze wils. Maar daar speelt Mijn Leef Kinger. Dat is een stuk en dat gaat over de pap. Dat gaat met pensioen, dat komt toe bij de mam. Maar de mam die moet er toch erg aan wennen. Mm-hmm. Om dan de hele dag om de heen te hebben. Hè. Mm-hmm. En dat weet ze, ja, du best gewend om te schrobben en te potsen. En dan loopt zich nemen ze in de weg. En de mens loopt zich dat nog door de kramen. Loopt zich daar door het dweilwerk. Loopt zich daar door het dweil. En zei ze, zo, dat meet toch op. Ja, we moeten geen. Ik snap het best. Maar ze hebben het dus vertaald in een prachtig stuk. En dat heet dan Mijn Leef Kinger. En er gebeurt natuurlijk van alles. De regie is van Hugo Werens. En dan gaan we naar Tongeren. In Tongeren, de Witte Lelie speelt Varkens met Stress. Oh. Ja, ik ken ook stress, hè. We hebben ook hersens. Ja, die kwaken. Heb ze dat eens gewerkt? Een varken met stress. Mijn god. Ja, ik heb stress hebben, ja. En dat proeft zo een vlees. Maar het kan ook de buurvrouw zijn, hè? Ja, dat kan ook. Want dat zingt Mina. Mina doet warmend, hè? Mijn buurvrouw in de varkens. Ja. Ja. Maar ja, liever varkens die China geen stress hebben. Die lopen door een aangeurige posterol, hè. Liever Limburgs varken. En, maar ja, dit keer gaat het over varkens met stress. En die spelen op 21, 27 en 28 maart. En de regie is van Lieve Moens. Lieve vind ik nou echt zo'n Belgische naam. Ja. Ja, een Belgische naam. Lieve. Ja. Hoort ze niet veel, hè? Niet jou veel. Niet veel. Dan kent ze ook over de Peul. En dat is in Dilse Stockholm. Dat is net over de Peul. Ga ze met het veer, hoeft ze niet via de autobaan te gaan. Dat is allemaal onnodig. Via het veer komt ze direct in Dilse Stockholm. En daar is een zaal de Vaar. Daar speelt het amateurke, speelt daar nog een keer Wanda's Bonte Was. Aha. Wanda's Bonte Was op 21 maart. Vroeger is ook een Wanda. Wanda? Ja, die hoorde volgens mij. Bij Spaan voor mij of zo. We weten het meer. Oh ja, dat deed dat route wassen. Ja. En dan zag die kopje koffieglazen wassen. Ja. Dat was Wanda, ja, klopt. Verkijk Smartlappenfestival. Op de plank. Maar dan kan ze zelf op de plank staan, want dan is ze natuurlijk lekker met zingen. Het Smartlappenfestival is een Zittert 27, 28 maart. Als je toch een Zittert bent, kent ze ook komende zondag kent ze al naar het 4-jarige tijdenconcert. Dat is in het Salviuskerkske in Limburg. Dat is een lunchconcert, dus dat is van 11 tot 3. Toen kent ze naar Rock You Live in Ulestraat, 22 maart. 2:30 tot 7:30. Kent ze rocken. Dat is weer een ganz andere tak. Dan kent ze salsa dansen. Oh. Vind je dat leuk? Oh. Het gaat rappen, zo. Maar het is wel een leuk melodieke, de salsa muziek. Dat is bij de Crea Dance Studio in Steen. En daar kent ze op 28 maart kent ze daar salsa dansen. Weet je wat mij nu tegenvult, Vandig? Ja. We gaan zelf de 27e naar een toneel. En dat hebben ze niet genoemd.
Heb ik dat niet genoemd? Nee. Ik ben er nog aan de gang. Oh, ja. Du bent aan het dansen en... Maar als toen ik in de rijen viel, waar gaan we naartoe? Ja, ergens een park staat. Du bent ook van de toneelstukken. Ja, dat is een chique. Maar het is uitverkocht. Oh, is dat uitverkocht? Dat zei ze maar. In Doonder bij Crescendo, het gemengd koor. Daar is het 50-jarig dirigentschap van dirigent Anton Kropicek. En dat wordt ook gevierd komende zondag. En du kent ook naar Venlo. En daar deed het vocaal ensemble Quint. Deed 22 maart deed er een lenteconcert verzorgen. Ja, dat wordt het. Ja, maar dat hebben ze ook nog het vergeten. Want een van onze eigen familie gaat er ook her. Er zijn ook allemaal rondes van kunstbanden. En dat is ook immer leuk om te gaan bekijken. Dat is 29 maart. Dat is thema's dans, taal. En ja, dat is gewoon ook vrije inlopen. En dan kan ze ook eigenlijk naar jonge talenten kijken van Limburg. Open podium. Ja. Ja, en dat klopt. En het kent inderdaad dat ik het vergeet, maar eigenlijk ja, of het de zon deed, ik weet het niet, maar er is zoveel te beleven. En er is zoveel toneel aan de gang. Dan kan ik hier nog wat een oer uit mijn zitten te... Maar we gaan ook lekker weer met een muziekje. En dat muziekje, dat gaat ook natuurlijk weer over geluk en over winnen en over de lotto. En dat is van Fietsenframe. Als ik uit de lotto win, hou ik hij de pen erin. Als ik uit de lotto win, hou ik hij de pen erin. Als ik het win, ja als ik het win. De postcode toto, de staat aan de lotto. Ik koop bij de lot, overal ben ik bij. En heb ik vakantie en ga ik naar Spanje, dan koop ik de loten in de loterij. Eén keer heb ik pech, maar wenn ik gaat, ben ik weg. Als ik uit de lotto win, hou ik hij de pen erin. Als ik uit de lotto win, hou ik hij de pen erin. Als ik het win, ja als ik het win. Op maandag en dinsdag, op woensdag en vrijdag, ik kijk bijna iedere dag in de gezet. Ik kan s'nachts niet slapen, ik lig nachten wakker. Ik sta er met op en ga er met naar bed. Iedere keer heb ik pech, maar wenn ik gaat, ben ik weg. Als ik uit de lotto win, hou ik hij de pen erin. Als ik uit de lotto win, hou ik hij de pen erin. Als ik het win, ja als ik het win. Oh, wat moet ik het win? Wat moet ik doen met begeven? Daar heb ik toch geluk, hè. Want Jacques Vinders dat zou zeggen... Ik ga mich niet vergis. Maar ik wel. Want we gaan namelijk gaan niet in maart naar die voorstelling. We gaan pas in april naar de theatervoorstelling van Frozen. Ja, ik heb me inderdaad vergist, maar dat is komisch dat het allebei dezelfde datum op een vrijdag is. Ja.
Dus dan zou ik een beetje door de war. Maakt niks uit. Ik ga mich niet vergis. Ja, met fietsenframe, met de lotto zijn we natuurlijk aangekomen bij het dorpje in Limburg. En dan ook op de fiets gewoon weer naar Landgraaf. Landgraaf. Want, ja, als een van de grotere kienevenementen, hè, dan komt ze toch uit in Landgraaf. In Landgraaf. Bij het oud casino. En ja, er zit ook een hapje bij. Oh, lekker. Een tasje sop met stokbrood of een frietje frikandel. Dan heeft dat kinderen ook een sociale verbinding. Ja, Hè, zeker. want de mensen die bijvoorbeeld gaat eenzaam zijn, die gaan zich toch lekker gaan eten, maken een kletsje met de buurvrouw, die ook komt kiezen. En dan hebben ze toch een geweldige avond, of een middag. Zeker, zeker. Maar het is ook een beetje ontstaan omdat ze bang zijn dat ze geen tafel houden. En die staan al zo vroeg aan de deur en dan komen ze zonder eten naar de kindzaal. En Ja. toen dachten ze, dan geef ze maar gaat eten. Ja, zo gaat het. Ja, prachtig. Maar, Maar dat is toch leuk. Het is- Landgraaf, hé, ja, dat is ook een prachtig plekje in de Parkstad. Maar de lui in Parkstad zeggen Landgraaf. Landgraaf. Ja, en die hebben 37.000 inwoners. Het ligt op het plateau van Nieuwenhagen, het plateau van Schaatsberg en in het Wormdal. En eigenlijk, het is onderverdeeld in Schaatsberg, Ubachs over Worms, Wolbach, Nieuwenhagen en Rimburg. En Rimburg kennen we natuurlijk van afgelopen zondag. De Einzelgängeroptocht. Ja, en wat ik nu komisch vind, want ik snap echt niet, dat heb ik ook niet kunnen vinden. Rimburg zeggen ze tegen Brokkelse. Oh ja? Hun verwoording is Brokkelse. Dus dat ga ik toch nog eens even uitzoeken waar dat vandaan komt. Ja, interessant. Maar, bekende lui uit Landgraaf, Frans Erens. Niet te verwarren met Jo Erens. Want Frans was een dichter. En dat was in het tijd al heel jong eigenlijk. Voordat het eigenlijk, dat was een van de eerste in elk geval. Die een beetje kritisch op dingen reageerde. Stukken in de kranten schreef. Kritisch, hè. Ja. En daar was hij eigenlijk een voorloper van. En Frans is in Landgraaf geboren. Op Rolduc gestudeerd. Na de Rijn is er naar Amsterdam gegaan. Ja, en toen heeft hij gestudeerd voor advocaat, maar vooral bekend van boeken schrijven, kritische stukken in de krant. En dan was hij ook nog een hele beroemde kunstenaar, Ger Lataster. En die naam Lataster, daar zijn we ook wel eens rondom alleen. Ja, Dus het is denk ik sowieso een beetje een kunstige, creatieve familietak. Ja. Dus dan hebben ze hier in Landgraaf mooie kerken, slot Schaatsberg, kasteel Strijdhagen. Wat ook heel beroemd is, en ik heb er vroeger eens op het kruispunt gestaan en dan sloeg me de motor af van de auto en dan raakte ik helemaal in paniek. Want het is een heel groot kruispunt, maar daar ligt een hele leuke tent die er al 75 jaar ligt. Het Streperkruis. Dat klopt. En dat is echt een verbindingsplek, een ontmoetingsplek. Er wordt van alles voor de lui van Landgraaf georganiseerd. Daar is het highlife, daar is het te doen, want daar hebben ze ook hele leuke oktoberfeesten. Met Steirische muzikanten. Ja, zeker. En natuurlijk Snow World, hè. De Wilhelminaberg met de trappen, 508 rijen nog wel, hè. Ja, daar wou ik juist vragen. Weet je nog hoeveel rijden? Want dat hebben we een keer in de prijsvraag voor gedaan, hè? Toen in de podcast. Ja. Maar het was inderdaad 508 trappen op de oude Wilhelminaberg, een oude steenberg van de staatsmijn Wilhelmina. Ja. En dan hebben we natuurlijk Mondoverde daar liggen.
Pinkpop natuurlijk, dat weten ze overal, en zelfs nog in de buurlanden, zeg maar. Hè? Weet zich ook wanneer Pinkpop naar Landgraaf is gegaan? Het zal nu ergens tussen de 20 en 30 jaar al in Landgraaf zijn. 1988. Toch wel lang geleden, hè? 88, 98. Richting de 30 jaar, dus dat is toch wel goed, hè? En weet ze hoe Pinkpop ontstaan is? Ja, de eerste is in Geleen geweest, maar... Nee? Dat wou je helpen. Ja. Echt waar? Ja. Druk maar eens in de geschiedenis. Van Pinkpop. Ja, zeker. Maar we gaan weer een Landgraaf. Is de beroemde meneer dan van Ik zeg niks. Jan? Ik zeg niks. Ja, nee. Dat was echt nu, want dat komt natuurlijk ook dat onze kinderen al gaat groter zijn, maar dat is Adventure Valley. Dat is een heel groot klimpark. Dat is zelfs het grootste eigenlijk van Europa. Oh. Met 25.000 meter aan klimplezier. Dus dat was ook een beetje nu voor mij, maar dat komt omdat we daar niet meer zo in zitten. Gravenrode Park. Dat is een natuurgebied op de grens van Kerkrade en Landgraaf. En dan is er zo aan de bosrand, zelfs een beetje de bos in, de Leenderkapel. En dat is een heel bijzondere kapel. Daar waren vroeger de bokkenrijders. En dat kapelke is gemaakt van kundersteen, mergel, baksteen. En dat ligt op het plateau van Schatsberg. Oh, dus dat is eigenlijk een heel mooi wandelgebied, als ik het zo hoor. Ja. Precies, maar als ze zelf wel eens die autobaan hebben, soms als ze druk is via de gewone wegen met de grenscontroles, kunnen ze wel eens die autobaan pakken. Hè? En dan zien ze dat eigenlijk ook, als ze daar bij Nut, zeg maar, afgeeft, hoe ze vroeger langs, wie hadden dat van de kippenboerderie. Nano, Ja. Maar die weg is dus, dat is toch alweer jaren, maar dat is een van de nieuwste autosnelwegen. Hè? En dan zie je eigenlijk links en rechts altijd dat er veel natuur is, die kantje op. Hè? Ja, dat Brunsemarij kunt. Ja, ook wel. En dat grenst er allemaal aan, dus. Ja. Maar ja, mooi. Er is, zou ik zeggen, want eigenlijk Landgraaf, bijvoorbeeld in Amsterdam, wat zou hem dat zeggen, behalve Pinkpop, maar zo zie je wel, er is van alles te doen. En op dat megaland, daar wordt inderdaad ook van alles georganiseerd. Daar heb je grote vlooienmarkten, daar heb je dadelijk de truckshow, die gaat er weer komen. Ja. Dat is ook prachtig en er is natuurlijk van alles te beleven op dat hele grote terrein, wat vroeger een draf- en renbaan was. Want ik weet niet meer precies wat, maar ook het weekend direct na Pinkpop, omdat het terrein dan toch ingericht is ook immer een kleinschaliger festival. Ja, Park City of nee? Ja, dat zou kennen. Maar vorig jaar helaas helemaal verregend. Ja. Heb ik gezien. Ja, op de beelden. Dat is wel jammer, want het water loopt toch naar onder, naar het midden. En dan steekt ze eigenlijk een beetje in de pruts, zeg maar. Een beetje te soppen. Maakt niet zo, dat ze van muziek heel en alles, dan wil ze ook lekker door dat prutje rollen. Hè. En dan komen we weer bij de wegwerp poncho van Micha. Ja, dat wegwerp poncho, dat is onvermijdelijk om die in die tas te hebben. Maar nu schijnt het zonnetje. Ja. En dat was het dan van Landgraaf. Ja, heb ze nog een liedje? Ja, ik heb ook nog een liedje. En die rollen ook wel eens door de prutsch. En dat is echt een punkband eerste klas. Die hebben nog eens met André Rieu, hebben die nog eens gaat hommeles gehad. Schwieg? Ja, Schwieg. En die hebben het ook over Kien. Oh. Het is maar een heel kort nummer, maar het is wel leuk om even naar te luisteren. Kien van Schwieg. Je luistert naar Drabhoed, de podcast. Niet te chic, niet te strak, gewoon goed gezelschap.
Schwieg. Ja, schwieg is eigenlijk ook wat ze was doen als ze gaan skiën. Schwieg, schwieg, schwieg. En eigenlijk voor het nieuwe item, waar we het nu over iets hebben, moesten ze ook zwiegen. Want de Limburgse laag moesten loesteren en niet moelen. Ja, dat klopt. En dat is inderdaad, als ze naar de buurtrit nog eens loesteren, dan moesten ze ook eventjes de aandacht erbij houden. En daarvoor in de buurtrit, dan staat meestal vroeg in het programma van de avond. Ja. Op het eind van de avond, dan loestert geen mens meer. Nee, Dus, of totale shows tegenwoordig al met meerdere buurtredners. ja, dat is het voordeel. Dan ga je ze speciaal voor een buurtenavond. Ja. En ik zag ook binnenkort, dan hebben ze ergens, midden in het jaar, hebben ze een boetezitting. Een soort boete met de buurtredners. Ja, leuk, gezellig. Maar laten we ook weten of inderdaad via de socials dan stuur terug de agenda van dat evenement. En we gaan dadelijk loesteren naar een buurt van Vernoos. Dat gaat over de postcode loterie. En de postcode loterie, daar heb ik immer zo gehad bij van ja, du wilst toch niet een buurman alleen laten juichen? Nee, Huh? ik ken dat ook niet. Ja, als ik moet besparen, zou dat het laatste zijn wat ik opzeg. Want Ja. Kijk, we zijn recent verhuisd. En op de oude locatie over de postcode loterie. Hè. En op de nieuwe locatie, daar word ik zo bang dat ik ze niet hou. Dat ik per ongeluk er 2 heb afgeslagen. maar dan was niet goed, laat maar lopen. Want het voordeel is, ik heb nu ook een op mijn naam. Ja, dan verover het niet te delen. Hè. Nee. We kunnen het samen opknooien. Ja. Ik heb al eens gemeten, want ik zag op de huishoudbeurs, daar zijn we geweest. Daar zag ik de postcode loterij vrachtwagen. Ik heb eens gemeten of dat hier door de straat komt. Nou, dat lukt. Dat kreeg ook te draaien en alles. Ik heb ook eens de lengte gemeten. Alles heb ik gemeten. Ik heb met de Gaston Starreveld heb ik even zitten overleggen van ja, luister, Essekums, dit is mijn 06, maar dan ben ik een beetje voorbereid. Hè. Snap je? Zo werk ik zenuwachtig als ze beginnen aanbelt. En dan denk ik van ja, de wet zit nooit. Ja, en wat leuk wordt daar bij die postcode loterij, hè? Tot ze opeens uit het niks, want Schengen aan de gang draaide. Ja, dus hij is een Limburgse kandidaat op de bühne staan. Oh, een Limburgse kandidaat op de bühne en dan ben komt Schengen aan de gang, ja. Ja, dat klopt. In Amsterdam. In Amsterdam. Ja, hartstikke leuk. En nu is het tijd voor Vernoos met de buurt over de postcode loterij. Ik ben binnen. Deze dag stond de Gaston van de postcode loterij bij mij aan de deur. Goed. Ik kom u de cheque brengen, zit er. Ik roep gelijk naar de vrouw, zij me goed met boterhammen smeren. Ik ga morgen niet meer werken. Ja, ik heb 1 keer met kinderen in ze de wc-burstel gewonnen hebben. Na 14 dagen was ik toch alweer wc-papier uitgebroken. Nou, zet er, dan heb ik goed nieuws. Want vanaf vandaag kun jij 365 dagen per jaar op vakantie. Ik zeg, man, ik heb nog geen geld om thuis aan de kooi te blijven. Jij zegt er, jij wordt nu de gelukkigste man van heel Limburg. Ik zeg, nou, dan kent u mijn vrouw nog niet. Toen golfde mij deze check. Ik zeg, non de Dieu. Nu val ik al nog een ene slag boven de balken en de normen. Nou zet er, dan schenk je toch wat aan een goed doel. Heb ik gelijk voor de PVV van Geert Wilders een nieuw touringcarbus gekocht. Om onze Geert het gevoel te geven dat er 56 zetels zijn.
heb ik midden in de nacht bij mijn overbuurman aangebeld. Die duidt met een sloperig gezicht op. Ik zeg, ik heb de postcodekaart gewonnen. Ja, zegt er, dat had ze me toch ook een mooie vleugel kunnen vertellen. Ik zeg, ja, maar ik wil niet de enigste zijn die wat er die hele nacht voor wakker liggen. Ik zeg, mijn vrouw die droomt 's nachts al weken dat ze met een miljonair getrouwd wordt. Ja, zeg, dat ben maar blij die van mij. Die denkt je er vandaag als ze door de stad lopen. Ik denk, toen ging ze naar de bakker, trakteer ze nog één keer op het werk en toen heb ik mijn ontslag gepakt. Ik heb me kapot gelachen. Heb ik zanderdaags de baas gebeld. Ik zeg, mocht ik ver nog eens even aan de telefoon? Dat werkt hier niet meer, zegt hij. Zanderdaags weer gebeld. Je zegt, wat ligt ze toch die nog dan te vragen? Ik heb dich nu al een keer of 10 gezegd, dat werkt hier niet meer. Ik zeg, ja, maar ik huur dat zo graag, dat mensen, en dan wil ik wat met zeggen. Geld maakt niet gelukkig. Het zorgt alleen voor een hoop consternatie. Zijn geer door maar blij dat ik het gewonnen heb. Ik dank u. Dank u. Ja, Vernoos en de postcode loterij wordt dat hartstikke leuk. Hè? Hartstikke leuk, weer zo'n buurt. En na die buurt gaan we lekker weer een muziekje draaien. En dat doen we deze keer weer met Schach Veer. En dat gaat over de gokkas. Kent ze dat ook, de gokkas? Toen wij zullen maar wel eens in een frituur en zo. Ah, met die uisjes wat zo draait. Ja, Dat was ze 3 ogen op een riem moest hebben. Ja, Of niet? Ja, of zo Lucky 7 of veer van die citroenen of weet ik wat ze moest hebben. Ja, maar het was toch 3 uur en dan begon ze zo lawaai te maken. Ja, dat rammelt van alle kinderdingen. En als je dan prijs hebt, ja, ik hou een vriend, dat duurde er €70 in en dat won €50, dan wordt er nog blij. Ja. Maar er was ook zo'n apart geluidje als er ooit ging betalen. Boek, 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 boek. Dan komen die muntjes eruit. Wie deed dat? Boek, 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 boek. Ja, dat klopt. De gokkas, ja, dat maak ik van allerlei geluiden. Ik ga een tante uit Amerika. En die tante, die gokte nogal een scher en zo. Hè. En die waren bij ons op bezoek. En die zei, ik ga even naar de frituur. En we dachten van, ja, die gaat zich toch gewoon lekker zalen en die kan weer terugken. Nou, ik geloof dat ze om 4 uur 's middags ging. En dat ze s'avonds om 10 uur terugkwam. En dat ik de dag daarna bij de frituur ging vragen van, ja, wat heeft hij nou zo lang gedaan? Ja, zet er, kijk maar daar. Toen dacht ik ook kassen. En zo nog gewonnen. Dus vandaag is blijven spelen. Maar ja, het is verleidelijk. Het is allemaal niet echt, ja. Kan toch ook de problemen brengen, gokken. Mm-hmm. Maar daar gaan we even niet van uit. We gaan luisteren naar Schach Veer, de gokkas. Gokkas. 40
gokkers hang weer de vaanhoed. En de vaanhoed, dat is ons onderwerp wat gaat over tradities. Ja, want hier in het Rooms-Katholieke Limburg denk ik dat voor de enigste zijn die nog weten of überhaupt er gaat mee doen, namelijk Witte Donderdag. Witte Donderdag. Ja, en dat is in de Gooiwijk. Ja. Dat is ook wel zo'n grappig woord, hè? De Gooiwijk. Maar dat is natuurlijk de wijk voor Paasje. Ja. En dat begint eigenlijk dus met Witte Donderdag. En dat is de dag van het laatste avondmaal van Jezus. Waar dat met die apostelen zit. Ja. Oh, En als traditie in Limburg ja. mocht men op die dag niet reizen, niet badderen, geen lawaai maken of lachen. Het moest een beetje een trieste dag zijn om te eren dat er natuurlijk later op die avond gekruisigd is. Ja. Kost je wel kennen. Toch stil, hè? Ja. Maar wie er die apostelen ontving, deed er een voetwassing. En dat was een teken in de tijd van gastvrijheid. En toen had er ze ook gezag dat ze elkaar altijd moesten helpen en elkaar steunen en elkaar bijstaan. 12 apostelen. Natuurlijk weten we tot op de Olijfberg had hem eigenlijk Judas op een gegeven moment verraaien door hem eigenlijk te groeten. Want dat hij er met die slachteriken afgesproken. Degene die omhels en kus, die moet je hebben. En dat was Jezus. Dus dat was eigenlijk ook een van de verraders. Ja, maar bij echte gelovigen wordt nog immer op Witte Donderdag in de mes. Er waren 12 apostelen en er waren nog immer 12 gelovigen uit het dorp de voet gewassen. Bij echt dorpjes wat heel gelovig zijn, wordt dat nog immer gedaan in Limburg. Oh. Ter herinnering aan de avond van het laatste avondmaal. Ik wist ook niet dat ze die dag de kruisbeelden in de kerk allemaal met een witte doek bedekten, zeg maar. En na de mes ging er een paarse over. De klokken van de kerk mochten vanaf Witte Donderdag na die mes nimmer loeien tot zondagmorgen met de paasje. Er mochten geen orgel meer in de kerk gespeeld worden. En toen kreeg ze, als ze die dag naar buiten liep, uit die mes, kreeg ze niet te zeggen, was normaal. Want dat heet er, ik zegen de almachtige God. Maar dat kreeg ze niet. Gewoon alles omdat het in het teken stond dat het zo'n trieste dag was. Ja. Wou de pastoor of de kapelaan of wat dan ook zich niet zeggen die dag. Ja. Dus, en tegenwoordig, dat vind ik zelf wel heel mooi dat ze dat weer een beetje hebben opgepakt, is natuurlijk op Witte Donderdag heel vaak op televisie The Passion. Oh ja, ik dacht de verraders. Ja, dat kennen we ook. Die hebben ook een witte doek over de kop. Ja, de Passion. Inderdaad. Ja, dus het is wel een heel verhaal rondom de Witte Donderdag. Hè? En ik denk dat er heel veel lui zijn die dat echt niet meer weten. Nee, ik vind het wel een heel bijzonder verhaal, zeg. En dan zou er ook een quizvraag in, hè? Van hoeveel apostelen zijn er dan? Ja. Ja, dat wordt quizzen met het Limburgs Weermeidje. 12 apostelen. Ja, 12 apostelen, want dan 12 gelovigen kregen dan in zo'n mes, in nog een gelovig klein dorp of zo, ook de voet gewassen. Nou. En die zeggen we immer van, schön uit, als ze binnenkomt, hè? Mm-hmm. Maar dan zijn we nog niet de voet. Misschien moeten we ze nu ook de voet gaan wassen, als teken van gastvrijheid. Ja. Dan zetten we een bekje water in de hal. Wie water? Nee, dat is voor kruiskinderen.
Dat is voor Krutske. Hey, alles over Witte Donderdag. Prachtig onderwerp. Ja. Heb je het geleerd? Heb je nog een liedje? Ik heb zeker een liedje. Dat ga je ook over kennen. Oh. Want Tilla en Netta, die zijn ook een Krutske gaan halen. En die zijn gewoon kennen, want dat brengt geluk, zeggen ze dan. Ja. Nou, ik ben benieuwd of ze goed geslapen hebben en of ze helder bij de les zijn, want de nummertjes die gaan nu draaien. 27. Ja, 29. Tilla van ons leven gaat altijd met ons met. Vrienden schoon voor kinderen, dat hield de geest zo fit. De kans zit vol met koffie, de tas vol chocolade. Om 6 uur zit voor in de zaal, we komen nooit te laat. En is de kinopie, het stretsie in mijn ziel. Halen, ik sta nou weer alleen. Och, wat spannend, knipt de mijn bijeen. Rammel, rammel, rammel met die kist. Ja, dat weet ik zeker wel, die nummerke gewist. Ja, dat weet ik zeker wel, die nummerke gewist. In de pauze ren ik altijd naar het buffet. Zit tegen het netje, gooi maar in het vet. Moest ik even wachten, stond een ganse riem. Het kinderen waren bezig, dat maakte ik niet lief. Ik werd op in skaapbal, Tilla schreef door de zaal. Halen, ik sta nou weer alleen. Och, wat spannend, knipt de mijn bijeen. Rammel, rammel, rammel met die kist. Ja, dat weet ik zeker veel, die nummerke gewist. Ja, dat weet ik zeker veel, die nummerke gewist. Nou, het kine ging verhevens met de prijs. Tilla al een bankstel en ik het zwanservies. Er was maar één probleem, verloren met de bus. Met nog wel geschraven, paste dat nog zus. De bus vloog uit de bocht. Het bankstel door de lucht. Halen, ik sta nou weer alleen. Och, wat spannend, knipt de mijn bijeen. Rammel, rammel, rammel met die kist. Ja, dat weet ik zeker wel, mijn nummerke gewist. Ja, dat weet ik zeker wel, mijn nummerke gewist. Halen, ik sta nou weer alleen. Och, wat spannend, knipt de mijn bijeen. Rammel, rammel, rammel met die kist. Ja, dat weet ik zeker wel, mijn nummerke gewist. Ja, dat weet ik zeker wel, mijn nummerke gewist. Halen, ik sta nou weer erbij. Tilla. Och, wat Tilla, zie je goed? spannend, knipt de mijn Tilla, kinderen zijn lang afgelopen. Rammel, Tilla, wat de hevens. rammel met die kist. Ja, dat is goed. Oké, nog één keer dan. Ik werd op een skaapbal. Daar roept de ganse zaal. Halen, ik sta nou weer alleen. Och, wat spannend, knipt de mijn bijeen. Rammel, rammel, rammel met die kist. Ja, dat weet ik zeker wel, mijn nummerke gewist. Ja, dat weet ik zeker wel, mijn nummerke gewist. Tilla en Netta. En dat zijn de typicus. En dat, weet je wat dat zijn? Tilla en Netta. Dat waren Ivo van der Bijl en Fons de Meijer uit Eilse.
En Ivo van der Bijl, ja, dat is ik nog immer, hè. Ja, als Of er geen- Adam G. was geweest. Ja, maar of hij gaat kiezen, weet ik niet. Misschien, of hij presenteert het, hè. Ja, dat zijn niet meer doen. De hè. kino, dan ruift de belkjes af of zo, hè. Ja. Of de nummertjes dan, hè. En ja, met Tella en Netta zijn we aangekomen bij het weer. En dat weer is inderdaad ook tot aan met Witte Donderdag. Ja, klopt. Ja, het was natuurlijk weer heerlijk de laatste dagen, hè. Oh, En ik moet zeggen, vandaag kent er een kleine mini kans op regen zijn. En zaterdag en zondag is het echt alweer wat frisser. 13, 14 graden houdt voor dan nog over. Maandag en dinsdag weer 15, 16. En dan, halverwege de week, komt een dupje. De wind schijnt weer alle kantjes op, zoals ik dikker zeg. En de wind wordt ook wat sterker. Met de wind komt regen met. Voordeel is dat die buien dan ook weer gaat sneller wegdrijven. Hè? Of van de grote buien, de grote wolken, gaat uiteen gehaald, zeg maar, hè, door de wind. Hè? En dan, eigenlijk, blijft het dan een beetje frisser, zo'n 9 tot 11 graden. En Witte Donderdag, dan breekt weer het zonnetje door, want eigenlijk zit er dan einde februari, nee, maart bedoel ik, ja. begin april, in het griezere periode weer. En vlak voor de paasje, dan breekt de zon door. En waarschijnlijk zit er een best zonnige Pasen aan te komen. nou, dat zou toch geweldig zijn. Want dan hebben Ja. ze een borg hebben ze de postmarkt. Ja, dus Ja, dan moesten ze de boeten. En eieren verstoppen in de tuin. Dat is natuurlijk ook fijn aan met goed weer. ja. Niet te warm, hè, want dan smelten ze. Nee, maar ik heb dat deze periode al vaker gezegd. De wind gaat alle kantjes op. Ja, Zuidoost, Noordoost, hup, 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 hup. Dus het is eigenlijk een beetje natte vingerwerk. ja. En schijnt de zon, dan moest ze hem ook pakken. Ja, Dan moest ze ervoor gaan. zeker. Nou, wat? Ja. Met een beetje geluk zit voor ons, of hoort je ons over 14 dagen terug, Ja, toch? want huiverig verrast. Dan luistert je vast De volgende keer weer. naar onze nieuwe podcast. Hoi hoi. Geluk is niet te koop en dat zingt Sishu. Ich koch mich lese los. En fahr ne Loterei. Ich dacht, nu hab ich Preis. Jong, wat war ich toen toch blij. Maar ik had niet goed gekeken, dat klopte toch het niet. De cijfers waren fout en de prijs die had ik niet. Geluk, dat is niet te koop. Niet met geld, niet met goud, ook al is het in de hoop. Nee, geluk, dat is niet te koop. Maar geluk, ik voor mij, het geluk voor mij besticht. Geluk, dat is niet te koop. Niet met geld, niet met goud, ook al is het in de hoop. Nee, geluk, dat is niet te koop. Maar geluk, ik voor mij, het geluk voor mij besticht. Les koch ik in een auto. Ja, wat was ik schoen? Just een Ferrari. Toen voelde ik mij kampioen. Probeerde hem te starten, maar ach wat had ik pech. Ik wou nog gauw gaan tanken, met de motor die wou weg. Geluk, dat is niet te koop. Niet met geld, niet met goud, ook al is het in de hoop. Nee, geluk, dat is niet te koop. Maar geluk, ik voor mij, het geluk voor mij besticht. Geluk, dat is niet te koop. Niet met geld, niet met goud, ook al is het in de hoop. Nee, geluk, dat is niet te koop. Maar geluk,
Ja la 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 la. Ja la la, ja la la, ja la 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 la. Ja la la, ja la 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 la. Maar geluk heeft voor mij, het geluk voor mij besticht. Geluk dat is niet te